ik zag een hele pakkende tekst in de voortuin. Ja? Ja, Ja, dan moet je niet bij mij zijn. het wereld is één groot gekkenhuis en dit is het hoofdkantoor. Ja, schijnbaar, ja. Hoi. Hoi, Linda, hoi. Linda, woon jij hier? Nee. Oh. Nee. Ik was even op bezoek bij iemand. Oh, Maar hij is net in de douche, dus... oh. Maar, nou ja, ik vond jou eigenlijk wel passen in dit decor. Ja, nou ja, een beetje heksuitstraling, hè? Dat zijn jouw woorden. Ja, nee, zeker. Ja, dat Nee, hoor ik. kleurrijke verschijning. Ja, nou, dank je. Ja, dus dat is als compliment bedoeld. Ja, zo pakte ik hem ook op. Oh, gelukkig. Gelukkig. Maar die hoes om het stuur. En, Ook, ja. Ja, en ik wist, de wieldeksels ja, en zo. en ik woon in een camper, dus Oké. ja. Ook ja. hier in het... Nee, ik ga hem daar ook ophalen. Hij stond even bij de garage. Maar jij ben je een reiziger dan? Nou, dat is wel de bedoeling. Ik denk, ik ga voor een ander leven. Sinds? Een paar maanden. Ik ben net terug uit Thailand, ben ik 6 weken geweest. En nou, ja. Vertel, waarom heb jij besloten om je leven om te gooien? Nou, ik heb in de zorg gewerkt. En daar gaat het gewoon niet... Ja, het is heel leuk werk. Heel fijn, dankbaar werk. Alleen, er zijn zoveel regeltjes waar je mensen eigenlijk niet zo mee helpt. En ja, toen wist ik zelf eigenlijk niet meer wat ik wilde. En toen dacht ik, ja, dit wil ik ook niet meer. Ik werkte voor een huis en ja, that's it, zeg maar. Ja. Dus, Slaaf van een hypotheek of zo? ja, nou, ik had wel gewoon een huurwoning. Maar goed, de vaste lasten zijn zo hoog. En ik ben ook moeder. Ik heb gewoon kinderen. Dus Hoe oud zijn ze? 11, 7 en 6. Gaan die kiddies mee dan? In Nou, de dat is camper? wel de bedoeling uiteindelijk. Maar de vader is het nog niet helemaal mee eens. Dus ja, het is nou gewoon een beetje co-ouderschap. Hij en ik samen. En dan hoop ik uiteindelijk dat ze wel mee kunnen, ja. Misschien in etappes of zo? Dat hoop ik, ja. Want Gewoon, hè, als je co-ouderschap hebt, moet Ja. je daar goede afspraken over Dat maken? klopt, ja. Goh, Ja. wat een avontuur! Heel avontuur, ja. Ja, pittig, maar wel leuk ook. Je weet waar je het voor doet. Dus, Maar ben jij iemand die, nou kennelijk wel, die het lef heeft om bepaalde stappen te zetten? risico's te nemen, ja. Ik heb mijn huis opgezegd, een camper gekocht en ik denk, ik zie wel waar ik beland. Is de camper net zo kleurrijk als jij? Ik heb hem helemaal geschilderd van binnen. Ja, heb ik zelf gedaan. Roze en mintgroen. Ja, allemaal leuke kleurtjes, kussentjes, ja. Oké. Ja, dus, Hebben de kinderen nog meegeholpen? ja, die hebben meegeholpen Ja? met schilderen. Ja, dat mocht, ja. Ja, ik zeg, dat is wel leuk. Maar stel nou, mama en 3 kids in een camper onderweg, dan moet je 4 slaapplaatsen hebben. Ja, ik heb een stapelbed erin. Oké. Ja. Is die groot genoeg? Hij is prima. Om mee te beginnen, ja, je moet ergens beginnen. Ja. En mijn budget was ook niet zo hoog. Maar ja, het is een oude camper. Ik dacht, jij moet ergens beginnen, toch? Ja. En waar ga je naartoe? Blijf je een beetje roendomhausen? Ja, voorlopig wel. Maar uiteindelijk wil ik wel door Europa gaan reizen, ja. Oké. Ja. En dan ga je de kinderen zelf lesgeven ook? Dat is wel de bedoeling dan, ja. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Maar dan op onze manier, zeg maar. Vooral meer bewegend leren in plaats van de hele dag in een hokje zitten. En ja. Dat is wel opmerkelijk, of opvallend, want we kwamen vorige week nog een voormalig docent lichamelijke opvoeding tegen. Ja? Die benadrukte hoe belangrijk het is voor kinderen om te bewegen. Ja. Maar hoezeer dat ook onder druk staat Ja. op dit moment. Dus als jij zegt bewegend leren, Ja. wat bedoel je daar dan precies mee? Gewoon door het leven te leven leer je zoveel meer als uit een boekje. Dus ze leren veel meer naar hun intuïtie luisteren. Ze leren veel meer vanuit gevoel leven. Wat past nou bij mij? Wat wil ik nou? Ze leren andere culturen kennen. Ze leren talen. Ze leren zoveel. Ja, ze leren met geld omgaan. Ze leren rekenen door met geld. Ja, koken. Ja, dat zijn allemaal de dingen die ze uiteindelijk nodig hebben. En niet wat je uit een boekje leert, zeg maar. Oké, dus ze leren het spelenderwijs. Ja. Dus jij gaat bijvoorbeeld met je kids boodschappen doen. En zij moeten dan, Doen ze, ja. Dat doen ze al. betalen en Ja. ook rekenen van hoeveel kost het en hoeveel moet ik dan... Soms betalen ze van hun eigen geld. En dan zijn ze nog jong, maar ze leren het wel. Want we pakken van alles. Komen ze bij de kassa. Oh, ja, het is veel te veel. Nou moet je gaan kiezen wat je wil. Wat wil je? En hoeveel kost dat dan? En dan helpt ik mee of de cashier helpt dan mee. Ja, en zo leren ze eigenlijk van, oh, ik heb veel te veel gekocht voor wat ik heb. Dus dan krijg je het besef van, oh, dit kost zoveel. Oh, ik kan helemaal niet alles kopen wat ik denk te willen, weet je wel. Ja. En ze vinden het nog heel leuk ook. Oké. Ja. En hoe gaat het met mobiele telefoons en zo? De oudste heeft hij wel. Ja?
Ja, en die is wel echt van het game, maar die andere twee zijn echt van het buitenspelen. Dus Oké. ja. En ben je nog een beetje streng dan voor de oudste? Zo, want zit niet de hele dag met dat ding... Ja, ik probeer hem wel een beetje te motiveren van even naar buiten, even dat ding weg. Ja, ik ben het daar niet helemaal mee eens, zeg maar. Maar het is wel wat we allemaal doen. Ik betrap me er zelf ook al op dat ik denk, ik zit er ook te veel op. Uh-huh. Ja, dus we helpen elkaar een beetje daarmee. Oké. Ja. Wat voor moeder ben jij? Ben je een strenge moeder of ben je een... Dat is een goede vraag eigenlijk. Wat voor moeder ben ik? Nou ja, dat kan er wel veel, denk ik. Ik ben best wel vrij, qua vrij, maar ik vind wel op punten, en nou is het klaar, dat het dan ook wel klaar moet zijn. Ja. Dus wel respect hebben voor elkaar. Dus, Dat ja. was mijn volgende vraag. Oh, dat was je volgende Ja, nee, de belangrijke dingen die jij ze mee wil geven. Nou, respect Ja, is denk ik heel belangrijk. ja, Nou ja, het zorgen zit je in jou. Dus ook omkijken naar de mensen in je Mhm. omgeving. ja, En ze eventueel ook te helpen als dat nodig is. ja. Ja, en vooral ook dicht bij jezelf blijven. Hè. Als iets niet goed voelt, doe het niet. Ja, en dat is, ik denk dat dat het belangrijkste is wat ze mogen kunnen leren. Ja, En dat je ook een zuiver geweten hebt. ja. Dat je jezelf aan kunt blijven kijken Ja. in de spiegel. Ja, want heel vaak gebeurt gewoon dat je dingen moet doen omdat je denkt dat het moet. Maar je hebt altijd een keuze. En dat is wat er heel vaak vergeten wordt. En ja, dat vind ik wel belangrijk. Ja. Ja. Aan jouw taal te horen, Mhm. kom je niet oorspronkelijk hier uit Nee, deze... nee, ik kom uit Brabant eigenlijk. Oké. Ja. Ja. En ooit in deze windstreken verzeild geraakt door? Oh nee, ja, hier woont gewoon een kennis waar ik even op bezoek was. En ja. Oh, dus je gaat zo meteen weer de provinciegrens over? Ja, ik ga zo meteen weer terug. Ja, ja. En dan ga ik mijn camper ophalen en dan, ja. Dan ga ik al kijken waar ik ga staan. Valt het onder jouw gewone rijbewijs? Of heb je Ja, een... nee, het is onder de 6 meter. 6 meter geloof ik. Oké. Ja. Hij is net 6 meter, dus ik mag er gewoon gelukkig in rijden. Ja. En dat gaat lekker? Ja. Ja, het is een oude camper, dus er zit geen stuurbekrachtiging op. Dat is gewoon heel erg Oh my wennen. God. Ja, ja, ja. Dat is werken. Dat is werken, Ja. ja. Ja, dus daar moet ik wel echt aan wennen, moet ik zeggen. Maar ja, ik vind een busje sowieso fijn rijden. En dit is dan een grote busje, maar ja. En Ja. er zit alles op en aan. Er zit een keukentje in, Er zit een keukentje in. toiletje. Toiletje, ja. Alleen het water doet het nog niet helemaal, dus daar waren ze nou voor aan te kijken. Ja. Dus dat moet ik even fixen, ja. En anders kan ik bij sportscholen douchen, dus echt, ja, geen probleem. Oké. Ja. Oh, dat vraag je dan gewoon? Dan loop je naar binnen en dan zeg je Ja, van... ja, of je moet dan een abonnement afsluiten, weet je wel. Want bij Zevenfit kost er eigenlijk geen drol. En dan kan je, ja, Zevenfit zit door heel het land, dus ik kan eigenlijk overal terecht. Ja, ja, dat is een, ja. Oké, dus dan ga je naar de sportschool niet zozeer om te sporten, maar om te douchen. Nou ja, dat is dan uiteindelijk ook de bedoeling. Als ik dan toch ben, dan kan ik net zo goed ook gaan sporten. Dat is Oké, goed voor dus me, ja. dat doe je dan ook wel. Dat is de planning. Ik ben natuurlijk net terug uit Thailand, dus maar ja, daar moet ik wel deze week even gaan regelen, ja. Thailand was gewoon vakantie? Nee, ik wilde eigenlijk gaan, ja, dat is heel gek misschien, maar ik wilde gaan reizen. Ik had een backpack gekocht en toen kwam ik aan en toen dacht ik, jeetje, ik moet elke keer nadenken waar ik ga slapen. Daar heb ik nou helemaal geen zin in. Ik wil gewoon rust. Dus toen ben ik naar een eiland gegaan en heb ik daar de rest... ja, ik heb ongeveer 2,5 weken gereisd en toen heb ik 3,5 weken op een eiland gezeten. Oké. Ja. En hoe was dat? Ja, dat was echt chill. Ja, ik kwam echt tot rust. Ja, en niet eens vakantie, ik deed gewoon echt bijna niks. Ja. Ja, dat was echt fijn. Ik werd wakker, je kon eten kopen voor €1,50, een hele maaltijd. En ja, dan ging je even op het strand hangen, even bij het zwembad. 's Avonds ging je een barretje in met reggae muziek. Ja, ja, super chille vibe daar. Maar had je dat gewoon even nodig? Om even, Ja, had ik echt nodig, ja. het kopje leeg te maken? Even kopje leeg te maken, ja. Ja. Als je andere keuzes maakt dan mensen gewend zijn, dan komt er best wel op je af. En zeker met kinderen ook, volgens de regels. En, dus ik dacht, ik moet even weg. Maar voel je dat dan? Want ik lees eigenlijk een beetje, of ik hoor eigenlijk een beetje tussen jouw regels door, dat jouw omgeving niet altijd snapt wat jij doet Nee, dat en klopt. wil. Nee, dat klopt. Ja. Ja, op het begin was dat zwaar, maar nu heb ik zoiets, ja, ik begrijp mezelf steeds beter. Dus dan heb je ook niet meer nodig dat iemand anders je begrijpt. Ja. Ja, wat dat betreft is het leven één grote reis, hè? Ook, Dat is echt zo. ook naar jezelf. Ja, soms. zeker. Zeker naar jezelf, denk ik. Ja. En in totaal ben je dus iets van 5, 6 weken weg geweest? 6 weken. 6 ja. weken. Ja. Mama, hoe is dat dan zonder de kindjes? Ja, ja, dat is wel. Dat was op het begin wel echt wennen. Maar het is ook wel fijn, want je komt echt even tot rust. Je draagt alles al 11 jaar en dan ook nog werken erbij. En dan had ik wel een hele fijne moeder die dan op de kinderen paste als ik was werken. Maar
Ja, het was ook wel even fijn om... Ja, je hebt tegenwoordig telefoons, dus je kan ook videobellen en je spreekt elkaar gewoon. Dus die verbinding is er dan toch wel. Ja. Ja. En ik denk eigenlijk dat elke moeder dat zou moeten doen. Niet per se 6 weken, maar dat ze echt wel twee weken in een jaar gewoon even alleen weg moeten. Want, Oké. want je bent gewoon mens en ik vind echt dat mensen dat nodig hebben. Een sabbatical voor moeders. Ja, zoiets, ja. Een mama-batical. Ja, zoiets, ja. Dat vind ik... Ja, dat zou ik echt iedereen aanraden. Spaar ervoor en kies ook voor jezelf, want... Het leven is niet alleen maar zorgen voor anderen, maar ook voor jezelf. Ja. Nou ja, als zorger, voormalig zorger, want Ja. je bent, ik vind het zo jammer hè, dat mensen dan vanwege die regeltjes zeggen van ik moet nou aan mezelf denken en ik stap eruit. Ja, het werk op zich was echt heel leuk, moet ik zeggen. Maar het gaat er uiteindelijk om dat ze mee moeten in de maatschappij. En daarom zitten ze daar, omdat ze dat niet kunnen. Ja. Ze willen dat niet, ze kunnen het niet. En dan maakt het dan wel pittig, ja. Ja. En denk, ja, daar help ik ze uiteindelijk niet mee, want ik moet mij voldoen aan de regeltjes. Maar ik ben het eens dat je niet moet voldoen aan de maatschappij, je moet voldoen aan jezelf. En dat was op een gegeven moment wel pittig, ja. Maar misschien kan ik uiteindelijk alsnog als coach zelf zelfstandig verder gaan.